Hallo, welkom bij EcoSafe. Al 30 jaar specialist in droogtoiletten en composttoiletten. Dit is een nieuw composttoilet. De Multoa 25A. Dit is een toilet waar alles in opgevangen wordt. Urine, poep en papier. En gemengd met het compostmateriaal helemaal gecomposteerd wordt. In dit toilet. Uniek. Het model bestaat al, ik denk al bijna 30 jaar. In Zweden, Scandinavië. Maar wij hebben het nu ook naar Nederland toe gebracht. Vandaar. Na ongeveer 3-4 maanden dat al het materiaal in zit, kun je uit deze la compost, kant-en-klare compost uithalen. Die kun je zo gebruiken op het balkon of voor je groentetuin of iets dergelijks. Dit is veilig en helemaal schoon. Mooi hè? Het toilet heeft een ingebouwde klep. Zodanig dat als je naar het toilet gaat, zie je dus niks van de inhoud. Maar als je gaat zitten, gaat hij open. En sluit hij weer zodra je klaar bent. Mooi. In het toilet zit een ventilator op 32 en die zorgt ervoor dat alle luchtjes in het toilet worden afgezogen naar buiten toe. Dat zorgt ervoor dat de hele toiletruimte fris blijft. Die zuurstof is nodig voor het composteringsproces, want dat moet gewoon altijd doorgaan. En zolang het toilet gebruikt wordt, hou je hem op de elektriciteit. Als op een gegeven moment je zegt van jongens, na de vakantieperiode, een maand, 1,5 maand, dat zou mooi zijn. Je hebt het niet meer nodig, dan kun je het toilet gewoon gevuld laten. Je doet er een luikje in, een afsluitbaar luikje. En dan kun je de stekker eruit laten. En het materiaal wat in het toilet zit, gaat rustig verder met composteren. Prachtig. Stel, er zit een klein verwarmingselement in, want die moet ervoor zorgen dat de bacteriën en de organismen die in de compost zitten op een goede temperatuur kunnen werken. Ben je maar met z'n tweetjes, 2 personen, dan staat hij op stand 1. En dat is voldoende om ervoor te zorgen van een aangename temperatuur. En dan blijft de hoop vochtig. Niet te vochtig, maar vochtig. Heb je nu een feestje en is er dus meer vocht aanwezig, dan stel je de verwarmingsknop iets hoger. Dan gaat hij wat meer verdampen, ventileren in dat geval. En blijft de massa niet te nat en kan de compostering gewoon doorgaan. Zo simpel is het. Dus na een paar dagen zul je merken van alles wordt wat droger, is weer goed. Terugzetten op stand 1 en klaar is Kees. Dat is het bijzondere aan dit toilet. Je hebt eigenlijk behalve de ventilatieafvoer, geen enkele afvoer. Geen urineafvoer, geen riolering, niks heb je ervoor nodig. Alles blijft in het toilet. Na zo'n 3-4 maanden de eerste compost die je eruit kunt halen. Het enige wat je moet aanleggen is dus een stopcontact voor deze stekker en klaar is Kees. Prachtig model, mooi in een glossy uitvoering, passend. Een slow closend lid die je op die manier erbij hebt. Een praktisch model, kan eigenlijk op elke plaats toegepast worden. En heel makkelijk omdat je het eindproduct ook weer in eigen tuinplanten kunt gebruiken. Mooi product, de Multoa nummer 25A. Kijk op onze website ecosafe.com waar je alle informatie nog vindt. Tot ziens!